Minister Ruline Samsudin van RGB heeft de leden van DNA opgeroepen hun medewerking te verlenen aan het digitaliseringsproces van de aanvragen voor gronduitgifte. De RGB-minister zegt dat het doel van deze digitalisering tweedelig zal zijn. Ten eerste zal er transparantie zijn met betrekking tot de aanvragen voor grond en ten tweede zal de burger digitaal de aanvragen kunnen indienen en volgen. Dit zal ertoe leiden dat de malafide tussenpersonen niet meer in beeld komen. Die ertoe overgaan om belanghebbenden dagelijks weer te benadelen. Iedere dag worden wij met deze situatie geconfronteerd, waarbij de gemeenschap heel veel leed wordt aangedaan door personen die hen steeds weer oplichten. Mevrouw de voorzitter, we spreken de hoop uit dat bij de uitvoering van het digitaliseringsproces wij de ondersteuning krijgen van uw geacht college, ongeacht oppositie of coalitie, aangezien de totale Surinaamse gemeenschap gebaat zal zijn bij de implementatie van dit proces. Mevrouw de voorzitter, zoals ik eerder aanhaalde, zijn wij samen met de ICT-deskundigen bezig in kaart te brengen wat de mankementen zijn van het huidige systeem. Immers, als je niet weet wat de mankementen zijn, weet je ook niet hoe je die moet aanpakken, Casico verbeteren. Echter kan ik uw geacht college meedelen dat in aanloop naar de digitalisering, Casico transparantie van het proces, thans de archieven worden geordend, waarna het inscannen zal plaatsvinden. Samsudin zegt verder dat het ministerie een onderzoek doet naar de gronduitgifte in Kommewijnen. RGB beschikt echter niet over genoeg deskundig personeel om de veld- en administratieve onderzoekingen te doen. Hierdoor ondervindt het gronduitgifteproces veel stagnatie. Wat thans nog steeds het geval is. Alle diensten die betrokken zijn bij gronduitgifte moeten institutioneel worden versterkt. Wij hebben onlangs 5 mbo-afgestudeerden in dienst genomen die de afdeling belast met het onderzoek moeten versterken. Dit is echter bij lange na niet genoeg om grondonderzoek over het hele land te verrichten. We zijn daarom bezig meer deskundigheid in huis te halen en op te leiden. Voort zullen wij orde op zaken stellen op het onderdirectoraat grondzaken en als gevolg daarvan zal versterking zeker nodig zijn om de dienstverlening naar de samenleving toe met betrekking tot gronduitgifte te versnellen en Casico te verbeteren. RGB-minister Samsudin gisteren in DNA. Op een vraag van Diana Pocky of de overheid geen betaalbare gronden ter beschikking kan stellen, zei de minister dat de overheid geen gronden verkoopt. Bij het verkrijgen van een domeingrond moeten de ontsluitingskosten en zegelrecht worden betaald.